is toen, ah ja, voilà. Want dat laatste is dat meld, hè? Dat hij nog een keer op een berg gestaan. We gaan dat doen, hè? En we doen dat. Ik moet tenminste niet de rest van mijn leven beklagen dat ik meisje misdaan heb. Lijkt of dat je niet anders gedaan hebt. Accipite et manducate ex hoc omnes, hoc est enim corpus meum. Goedemiddag. Zou ik hier misschien even een bad kunnen nemen? Waarom? Dat je je niet laat zien? Dat is mama. De tuinman. Heb je daar een bad mee? Nee. Er is iets om ons heen. Iets wat buiten ons is en af en toe naar binnen glipt. The circle be unbroken by and by, Lord, by and by. Wat ik al heel mijn leven van bezeten ben, dat is van Amerika. Van waar dat ook zijt, je komt daartoe, je kunt gewoon opnieuw beginnen. Dat is een land van dromers. Dank jou, mooi. Zover. Mijn water is gebroken. Kalm! Kalm! Mibel! Misschien wil ik niet beslissen over het leven van iemand anders. Jij steekt op mij, hè? Fuck you. Dat is mijn vrouw en God, Angèle. Der wil een zone gratis proeven. Where things happen as they've always happened. And where heroes are still heroes. In a world that never changes, one boy goes his own way. He cycles into a new world. Ik ben echt zo goed als die mix. En ik ga winnen en hem ontmoeten. And takes everyone with him. Ik voel het in mijn botten, André. De wereld begint te draaien. Ik voel niks. De Superman, dat is de duivel. Voor een keer zout met patatjes draaien. Sejo. Welkom bij het Vlaams Offensief. Uw beenhouwerij, hè? Dat is een krant die doorgegeven is van vader op zoon Dreken. Open your eyes, look at the day.
nu, verrader. Hier uw familie zoet op schande brengen. Zijn content met zo'n supermarkt, zou ik zeggen. Dan zijn we van uw miserie vanaf. Ik ben zo trots op. Ik kom waar ik wil zijn en ergens anders moet ik niet komen. Mensen houden niet van kinderen die anders zijn. Ik hou papa. Vermul, een zoon. Dat gaat veel beter met een vent die nooit duif is. Ik kom ons even voorstellen. Ik ben Joris. Nee. Goedemorgen. Bent u hier al ingeschreven? Ik ben nieuw. Ja. En u bent? Werkzoekende. Uw naam? Secret sense of destiny. Voor wat weet ik van dit? Kunnen we misschien eens even... Je weet verdomme goed wat dat afspraak is. Felia. Ik wil niet dat je nog ziet. Versta je mij? Dreef ik niet zo. En wat is eigenlijk uw laatste werkervaring, Rudy? Ik heb een vrij lange congé gekregen. Wat is dat nu? De bloemenwinkel was toe. Oh, Rudy. Ik heb hier mijn leven gehokt, ik ben alles verloren. Je mag het niet doen, versta je dat dan? Ik wil gewoon weten wat er gebeurd is. Hoe bezig, man. Ik wil... Jij hebt niks niet meer te willen. Dat was een vergissing. Fous ton fils. Et de qui tient ça? Notre fils. Je crois que là, il est amoureux. Ah bon? Comment tu sais ça? Tu m'en as voulu? Hein? Tu m'en as voulu? De quoi? De t'avoir quitté. Sans doute, elle est superposée. Ils ont dû se tromper de chambre. Monsieur! Monsieur! Vous allez où? À Trondheim. En Norvège? C'est loin, ça. Et vous, vous allez où? Moi, je suis ce 4x4 gris. Ah bon? La mère au volant, il n'y a pas beaucoup de progrès. C'est drôle, j'ai rarement vu deux personnes aussi différentes. Je sais pas qui ont l'air de s'aimer encore comme ça. Mijn vader is inspecteur Feijerberg, de beste inspecteur van het land. Sinds ik 3 jaar ben, lijkt het me op om hem later op te volgen. Ik moet beleid op de pols slaan en dan klikt vanzelf vast. Als ik groot ben, word ik net zo goed als hij. Beste Nono, over 2 dagen word je 13. Om te bewijzen dat je het waard bent om een inspecteur te worden, moet je een missie ondernemen. Als je durft, ga dan naar de laatste coupé van de tweede klas. Daar wacht je leraar je op. Aangenaam, Herr Feinberg. Wat is onze missie eigenlijk? Ik dacht dat jij een jongen met veel fantasie was. Vandaag is alles mogelijk. Vandaag ben jij de inspecteur. Ik weet wat onze missie gaat worden. Mijn moeder is gestorven toen ik 1 was. Het enige wat ik van haar heb, is een foto. Mrs. Zara ziet eruit als een andere vrouw die ik vroeger kende. Good evening, Miss Chipperola. Whatever Lola wants, Lola gets. Voilà.
Firebug wants to become a great inspector, and a great inspector should solve a mystery. So in one day, we'll have to find out who this woman was. We moeten een vertrekpunt hebben. Wat weet je nog van haar? Niks. Meestal weet je meer dan je denkt. She liked horse riding. Look, we know nothing, but we want to know everything. Voor u stel ik de vragen en jij antwoord. Nono, is alles goed? Waar zit je? Ik ben in Nice. In Nice? Dat is ergens in Zuid-Frankrijk. Ja, in Nice. Dat heeft hij net zelf gezegd, sukkel. Felix wil op onderzoek gaan naar Zohara. Zohara, waar zat ik? Zigzagmens. Altijd ergens anders. Nooit hetzelfde. We zullen nog de beste inspecteur van de wereld worden. Surprise! Oh no! Questo è lo sogno mio. Eppure tu dai trovato, non sogna così. Rocco ci, Rocco ci, Rocco cia cia. Ma preferisce il Rocco cia cia cia. Ehi, hey, Togliancio. Buonasera, signorina, buonasera. It's time to say goodnight to Napoli. Dovete portarla a casa, non è che ste fiamme che piove. Trova solo problemi. Non cazzino forestiere. I gente pare cante vita. Quando su sbruppar quei suoni, allora sì, chiami vino. Amore. Fatti che mi ha detto questo. Non fuffalare! Non senti che voglio donarti per sempre il mio cuore. Manuela. Un danza di un strumento che non ho da singen. Oh, Manuela. Suono in tre locali. La cosa alla casa mia è un cifrazzo. Ma sei uscito pazzo! Ma avevo brutto mai la miniera. Come avevi pronunciato la musica che via? Era solo un passatempo. Ma io una puzzola sa la musica. E vai, vai! Ottimo, ottimo! Che hai detto? Ricordati che sta parlando con pace! Sì, ma chi se la vita mia? Una volo gli attacca così. Papà! Papà! Mi sono innamorato di Marina. Ti voglio il più presto sposar. Ui. Jij wilt iets met mij. Mannekes, volle patate! Mi sono innamorato di Marina. Dat is hot! Una ragazza mora ma carina. Ma lei non vuol saperne del mio amore. Cosa farò per conquistare il suo cuore? Marina, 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 ti voglio al più presto sposare.
9, 10, 11. Tu risques de le perdre. N O B Q R S T. Je fais voyager. Aller loin. U V W X Y Z. On est obligé d'exclure l'écriture, l'alphabet et puis le papier qu'on utilise comme support ont des effets négatifs. Pour moi, tu n'es qu'une voix, un son. Ta place n'est pas ici. Sălbatică, deși era deja bolnavă. M-am îndrăgostit de ea, dar ea nu mă voia. Era frică. Trăia din zi în zi. Tatăl meu avea un balon. Am invitat-o să zboare cu mine. I-a plăcut la nebunie, ne-am sărutat. Așa că data următoare, când am zburat, i-am dat un alt inel. A urlat. A înjurat. M-a amenințat că n-o s-o mai văd niciodată. Și totuși a păstrat inelul. Venu?
Sır çantası ile ilgili, şu kaza olayıyla ilgili. Evet evet, Belçika'dan birileri geldi. Ve tarat ya yungun hamon ve seyitin evde günü öldü. Yardımcı olalım mı? Et tuk denk dekler bin düğün. Heeft van alle papiertjes bijgehouden van hotels en restaurants en bussen en zo. En heeft van alles opgeschreven in een notaboekje. You know, when Rumi hears his best friend died, he's so sad. And he starts walking in circle. That's the original sticker dance. We started thinking the guy was actually gonna kill us. You drive, come on! You, kaput. What will you do now? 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 Quoi, ça te fait rien? Gris, tu t'en fous. Bonjour. Je comprends pas très bien là. Vous avez sonné? Bonjour. Qui eux? Les anciens habitants de la maison. Vous êtes là? Vous voulez un petit verre de lait? Je peux rentrer? Vous êtes? Comment ça, je suis? C'est une blague? Où il est? Je suis désolée, mais mes parents veulent pas qu'on ouvre la porte aux gens qu'on connaît pas. Non, attendez, là maintenant, la plaisanterie, elle s'est durée. Non, non, tu ouvres. Ouvre la porte! Tu ouvres la porte! Ouvre cette porte!
till now I had maturing as a tree. Maturing as a tree. But I'm not sure, I mean, it's something I put on. Mijn opa was super blij om me terug te zien. Hij vroeg waarom ik niet eerder was langsgekomen. Mijn oma, die was niet meer wie ze was. Ik weet nog altijd niet wat er gebeurd is. Maar mijn opa heeft mij wel een adres gegeven. Ik wil ook niet dat je mij filmt, mijn gezicht. Of omdat de familie niet wil zijn of moest zijn. Maar dat ik erna bij zit. Ik heb hem vermuurd. Ik ben de moordenaar. Maar nou, je broer heb ik vermuurd, jong. Ik heb hem laten creperen. Bloed bloeien. Muurdenaar is het liefste dat er bestaat. Hè. Een beest zou een ander beest alleen maar vermuren. Voor te verlijven. Ja, jongens. Zuur verdriet. Maar... dat is het leven. En... dan wilde de rijden waarvoor ik... goed alle lijven verdwijnen. Sorry, maar... ik ga stoppen, hè. Ik heb gezegd wat ik moest zeggen.